Ja, en de Bellen is echt de allerleukste studentenvereniging van de hele wereld. Bonken, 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 verheerlijk, dat is het alles in het neer. Fotobombing, level over 9000. Vinden jullie het mooie Bellen? De rit in een soort veedoen. Ze vinden al iemand jachten. En eerder is hij best wel smoek. En ik moet nog even zeggen dat hij weer een laboen is. Omdat hij het in Roods Brabant bij me wil vertellen. En dat vind ik heel jammer. Hoi, ik ben hier voor Jilda voor Noek en ze binnen een Scotje. Ze zijn lang kerk en in Friespruttelje. En hier is Jilda weer. Ik wil een leuk verhaal vertellen voor Jeanette. Maar ze gooit plaat op, dus dan doe ik het net, zeg maar. Waar ik nou naar de oude boeken ben, snap ik niet. Maar al wat die BMX vertellen kon, wij hebben niet zien hier, ja, de kinderen net verstaan. Oh ja, dit is weer, ik wil meer jongens, en hoor het alles, ik riep me goed. De laatste dagen ben ik bang, dat ik van mijn lijf verlang. Allee, we zijn er met hem. En ik ben het paard, een beetje rustig. Ja, oh, la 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 la. Ik wil graag mijn excuses aanbieden voor uw prijzen. Ze doet heel erg haar best, maar soms komt het wat verkeerd uit. Americano.